Hoi, ik ben Niels Eikelkamp. Ik ben hoogleraar neuroimmunologie van pijn binnen het Centrum voor Translationele Immunologie binnen het Universitair Medisch Centrum Utrecht. Ik ben opgeleid als medisch bioloog en ik heb me eigenlijk over de jaren gespecialiseerd om onderzoek te doen naar de interacties van het immuunsysteem en het zenuwweefsel en hoe dat tot ziekte kan leiden. En dat doen we dan eigenlijk specifiek voor chronische pijn en om daarmee therapieën te verzinnen. Maar de laatste jaren zijn we ons eigenlijk ook veel meer gaan verdiepen in andere ziektes, zoals ME/CVS, long-covid, maar ook QVS. Ons team gaat onderzoek doen naar de interacties tussen het zenuwweefsel en het immuunsysteem. Dat doen we al binnen chronische pijn, maar nu binnen het NMCB gaan we naar die interacties onderzoek doen bij ME/CVS. Dus we willen eigenlijk weten, wat verandert er nou tussen die communicatie van immuuncellen met het zenuwweefsel? Want wij denken dat een verstoorde communicatie kan leiden tot een deel van de symptomen die ME/CVS-patiënten hebben. Nou, hoe gaan we dat dan doen? Dat willen we te gaan doen door eigenlijk biosamples van patiënten te gebruiken. En biosamples bedoel ik eigenlijk mee bijvoorbeeld bloed. Daar willen we gaan kijken, kunnen verstoorde signalen vinden die wat kunnen zeggen over die verstoorde interacties tussen die twee systemen. Nou, dan hebben we misschien wat gevonden, maar dan willen we ook weten, is dat echt leidend tot symptomen? Is er causaliteit? Nou, die proeven willen we ook gaan doen. En daartoe zullen we in vitro proeven doen. Dat zijn eigenlijk proeven in kleine kweekschaaltjes, waar we bijvoorbeeld cellen van het immuunsysteem gebruiken, maar ook van het zenuwstelsel. En dan kunnen we naar die interacties gaan kijken. Wat gaat daar fout? Wat gaat er goed? En kunnen we die interacties ook weer normaal maken? Nou, dat willen we gaan doen. Maar dat toont ook nog niet direct causaliteit, want de symptomen van ME/CVS zijn natuurlijk ook complex. Dus we willen ook weer een stapje verder gaan door de bevindingen die we hebben gedaan echt aan te tonen dat die tot symptomen kunnen leiden. Daardoor zullen we ook dierproeven doen om te kijken als bijvoorbeeld een bepaalde verstoring, ik zeg in de celstofwisseling van immuuncellen, kan leiden tot specifieke klachten van die lijkende zijn op ME/CVS-patiënten. Het idee ten eerste is gekomen eigenlijk vanuit de noodzaak. We moeten echt beter de biomedische oorzaak van ME/CVS snappen. Goed, dat is het eerste. Maar we hebben ook in ons eigen onderzoek al ideeën opgedaan dat een verstoorde celstofwisseling in immuuncellen een impact kan hebben op hoe neuronen zich gedragen. Dus het heeft een effect op de interacties tussen deze twee systemen. Daarnaast zijn we ook in ons onderzoek samen met Jeroen Dunne, ook een onderzoeker binnen het NMCB. Daar hebben we ideeën gevonden of signalen gevonden dat auto-immuniteit een rol kan spelen bij het ontstaan van symptomen bij ME/CVS. Nou, eigenlijk deze 3 bevindingen heeft er voor ons gezorgd, er is misschien een interactie. We hebben auto-immuniteit, we hebben mogelijk verstoorde celstofwisseling in immuuncellen en we weten dat verstoorde celstofwisseling impact kan hebben op de functie van neuronen. Dus die driehoek, die willen we gaan bestuderen. Nou, dat willen we gaan doen, maar dat wilde eerst een volwassene doen. En in het onderzoek wordt vaak kinderen vergeten. En daarom wilden we ook een cohort voor kinderen bouwen, omdat dat er nog niet was. Dus we willen kinderen met ME/CVS includeren, zodat we deze ook kunnen onderzoeken. Dus dat is het andere doel in het onderzoek. Het is ontzettend belangrijk om patiënten mee te nemen met ons onderzoek. Daarom hebben we dat al gedaan vanaf het begin, met het opstellen van ons protocol. Daarnaast hebben we dat ook gedaan tijdens het opstellen voor het protocol voor de ethische toetsing. Dus wat is de belastbaarheid van de patiënt en hoe verhoudt dat zich tot wat wij in ons onderzoek willen doen? Dat hebben we dan gedaan. Daarnaast bijvoorbeeld ook discussies over welke criteria zijn nou essentieel voor de inclusie van patiënten. Waar we toe zijn gekomen op CCC-criteria bijvoorbeeld. En daarnaast willen natuurlijk patiënten ook meenemen tijdens het onderzoek. De resultaten delen. Wat betekenen deze nou en wat zijn de vervolgstappen? Maar daarnaast denk ik wat heel belangrijk is dat we ook gaan kijken van wat kunnen we nou met deze resultaten doen? Hoe kunnen we nou echt impact maken? En daarvoor hebben we echt patiënten nodig. En dan willen we dus ook echt in co-creatie, zoals we dat zeggen, gaan doen. Met verschillende ME-researchers in het buitenland gaan we samenwerken. Dit hebben we al gedaan bij het opstellen van ons onderzoeksproject, waar we hebben gespart met verschillende onderzoekers, zoals Carmen Scheiberbogen, vanwege hun onderzoek ook naar auto-immuniteit bij ME/CVS, maar ook met Jonas Bergqvist in Zweden.
En daarnaast ook denk ik een belangrijke samenwerking met Uta Berends, waar we al hebben gesproken. Wat voor vragenlijsten gebruiken we nou voor bij kinderen met ME/CVS? Deze onderzoekers willen we nog steeds meer gaan betrekken tijdens het project als we data gaan vergaren. En dat we kunnen sparren met hun, wat betekenen deze data nou en wat kunnen we hier verder mee?